Nee, Pierre die zit niet in mijn hart. Die zullen we dan zien branden voor de... Pierre zit niet in je hart. Nee, nee, nee. Pierre zit niet in mijn hart. Met die nare man vind ik. Ik zei tegen hem, je hebt de groeten van mijn zuster Wilma. Nou, dan zou je toch verwachten dat hij zegt, God, hoe is het met haar? Ja, Jezus, dat weet ik niet. Hij draait zich zo, liep zo weg. Dat hij denkt, van, dat zit niet helemaal snor met Wilma. En daar wil ik eigenlijk niks meer mee te maken hebben. Dus daarvoor draai ik me om. Je hoeft er ook niet over te praten. En dat is typisch. Je kan vrienden van je zijn. Maar dat heeft zuiver zakelijk belang. En als je dat met kinderen gaat doen, die raken daar helemaal van in de war. En dat, als een volwassene dat doet, neem ik dat heel erg kwalijk. En Pierre Cardin was zo'n man. Die had de scheid aan wat hij deed, alleen maar zelf wat hij dacht, wat hij zakelijk kon doen om er geld mee te verdienen. Snap je? Ja, Pierre Cardin is iemand die schrijft net zo makkelijk over porno als hij over de hemel schrijft. Je kunt mensen niet zo behandelen. En dat is een verkeerde mentaliteit. Van, je doet nog wel zo populair, maar eigenlijk heb ik iets wat met je meegemaakt. En als ik je dat zou vertellen, dan zou je kapot gaan. Maar dat zijn al lang weer vergeten. Zie ik heel wat anders van je. Dan zie ik in één keer wat op televisie. Dan denk ik van, nou, hier snap ik niks van. En dat heeft me pijn gedaan. En ik vind dat iemand, wie dat dan doet. En als je dat dan zegt en iemand die zegt van, ja, heb ik niks mee te maken. Ik doe dat ook maar uit commerciële gronden. Dan denk ik van, weet je wat jij kunt? De grootpapa is ook van Gert Timmerman. Ja, en dacht de grote roos is ook van Gert Timmerman. Dus dat is allemaal gekopieerd na de tijd. Dat kon niet goed, Pierre Cardin. Hoe heet dat andere liedje? Zou het er zijn lieve opa? Het is gewoon een kopie van wat Gert Timmerman had. In een kroeg ergens, op een bierviltje hebben ze je verkocht. Dat is een oud verhaal, daar is er vaak over gepraat. Er is gewoon een getal genoemd, een handtekening eronder. En zo ben je overgegaan naar Ben Essing. En Ben Essing was ook de manager van Gert Timmerman. En die heeft op een gegeven moment haar zaken behartigd. En dat was de grootste oplichter wie er is geweest. Die heeft zelfs dat Biafra gebeuren, heeft hij allemaal de centen naar binnen gezet met haar. Als je nou de oude beelden ziet, dan weet ik allemaal wat van hoe ze daar staat te zingen. Ik zie dat wel. En dan word ik hartstikke kwaad. Dan denk ik, godverdomme, hebben jullie dat geen van allen gezien? Hoe zij daar staat te zingen. Zie je, de verdriet staan, komt eruit de ogen. Ben ik nou blind? Zijn, waren jullie allemaal blind? En vooral als mensen volwassen zijn, die moeten dat toch zien. En als ze dat dan niet zien, en daar zo aan voorbij gaan. En alleen maar denken van, Wilma, zing maar een liedje. En als je gezongen hebt, wat je dan doet, dat interesseert me niet meer. Het is een kind wat daar staat. En daar, die verantwoordelijkheid vind ik dat die mensen dat hebben als je met de kinderen op. Nou, je kan het zingen, zeg je, godverdomme, waarom moet hij er nou weer op meezingen? Dan moest ik bellen van mijn vader. En dat durfde niet meer. Ik vond dat zo irritant. En die zei van, die zegt dat ik dat... We gingen niet te zingen. Ja, man. Zout op. Ja, jezus, denk van, hij moet ook overal op meedoen. Wat er dan een mooie viool in gezet. Je gaat bellen dat je dat niet leuk vindt. Ik zei, nou, mijn vader zegt dat hij dat niet zo leuk vindt. Ja, dan mocht hij ja maar mee. Dit is en dit en dat is dus en zo, ja. Hij zei, ik ben toch vader Abraham? Ik mag dat toch, ik kan dat toch? En dan haal ik jou eraf. Zing ik het liedje zelf. Kom, die zegt, wat? Vader Abraham moet net zo blauw worden als die smurf van. De vraag, heb je nou helemaal niks gezien? Is dat nou een manier van hoe je met tegen iedereen aankeet? Of wat is dat? Dat moet je toch kijken. Iedereen maakt fouten natuurlijk. Maar dit is een duidelijke fout van hem geweest. Je moet wel over hem blijven denken zoals hij graag wil. Ja. Mm-hmm. Snap je? Dus dat beeld moet wel bestaan blijven. En inderdaad, als hij dan een discussie wil of weet ik voor wat, dat zal hij waarschijnlijk niet doen. En als hij dat wil gaan doen, dan zal hij daarin willen slippen. Iemand die uit de verf komt, dat hij bijvoorbeeld weggaat. Half huilend van, dat heb ik niet geweten en weet ik allemaal wat. Oh, sorry. Dat iedereen denkt van, nou, dat kon hij toch ook niet weten. Ja. Hij is een oude man nu en weet ik allemaal, dat ga je niet wat maken. Dan word ik bij wijze van spreken nog als jammer afgespeeld. Dus, en als hij dus hier naartoe zei, zou dat horen. En dan zou ik, godverdomme, wat is de telefoonnummer van Wilma? Doe maar de telefoonnummer. Ja. En ik belde van Wilma, dus luisteren, ik heb dat echt niet geweten. Ja. Ik kom bij je langs, nu we gaan samen uit eten. En ik wil met jou nog een keer over vroeger praten. Ja. Niemand erbij en dan gaan we kijken. Wat er, kijk, dan is hij een grote man. En dan stijgt hij weer in aanzien voor me. Geen camera's, er bij helemaal niks. Gewoon zeggen van, ik wil het even recht zetten. Want het zit en gelijk weer terug in het huis. Okay. Als je in het huis zit, voel je je wel erg alleen. En dat heeft Pierre Cardin natuurlijk heel goed gezien. En daarom heeft hij dat ook geschreven. Hij schrijft wat, maar voor hem doet hij er niks op uit. Als hij begreep het wel, dan vertaalde hij in een liedje. En dan
tot het moment dat het ingezongen is, dan denk je, nou, we kijken hoeveel geld dat het opbrengt. Wij kennen wij hebben daar verdriet over. Ja, absoluut. En mijn zuster ook, die kijkt ernaar en die denkt van, jongens, wat is dit allemaal? En dan die mensen die daar omheen zitten op dat moment het helemaal niet zagen en gewoon we dachten van, nou, oké, volgende weer. Dat vind ik dus misschien wel zagen, maar... Een mentaliteit van wat ik in de muziek niet kan waarderen, terwijl ik zoveel van muziek hou. Vind ik de zakelijke kant ervan zo onmisselijk maken. Je mag denken, als je wat ziet van deze opname, dat hij contact op zal nemen, omdat zijn geweten toch ergens wel moet spreken, lijkt mij. Ja. Dag, vader Abraham. Dat ook nog.